De auto kwam op zijn kop in het water terecht. De jongen die het zag gebeuren sprong meteen het ijskoude water in. De jongen heet Max. Met een hamer maakte hij de ruit kapot en het lukte om de vrouw uit de auto te helpen. De politie noemt hem een held. Max woont samen met andere jongens bij de plek waar het gebeurde. En vandaag is het erg druk bij hun huis. Iedereen wil de jongens interviewen. Hij zei opeens, zo, wat zie ik nou? Zoiets zei hij. En ik keek naar buiten en ik... Nou ja, je wist niet wat je zag. Er lag een auto op het dak in de gracht. En Max was al, voordat je het wist, stond Max al beneden. En had heel het huis opgeroepen om ook te komen natuurlijk in zijn sprint naar buiten. En toen... Nou ja, shirt was al uit en toen sprong hij de gracht in. Het gebeurde in de stad Delft. De vrouw was met haar auto onderweg naar de basisschool van haar kinderen. Ze was er al bijna, maar toen ze langs een gracht reed, was het daar zo glad dat ze van de weg afgleed het water in. Al gauw kwam er een ambulance en er kwamen ook een hoop mensen van de brandweer. Nadat de moeder uit de auto was geklommen, zonk hij naar de bodem. Een duiker ging het water in om te bekijken waar hij precies lag. En zo kon de auto uit het water worden getakeld. Ondertussen werd de moeder gecontroleerd in de ambulance en daar bleek dat alles goed ging met haar. Max nodigde de moeder en haar drie kinderen uit bij hem thuis. We hebben haar wat kleren gegeven, ze was verzorgd in de ambulance, we hebben haar wat kleren hier binnen gegeven, een theetje gedronken. En ze is eigenlijk heel nuchter erover. Ze kon het gewoon niet geloven, zoals ze zei van de laatste seconden ze hebben geteld. Veel mensen willen Max bedanken. Een taartje, twee taarten. Bloemen krijgen we ook alleen maar binnen. Alle buurtbewoners komen langs om hem alleen nog te bekijken bijna. De hand schudden. En deze vrouw heeft chocola gekocht. Ja, ik vond het gewoon zo geweldig dat hij dat zomaar deed. Je ziet gewoon iemand het water in rijden, je stormt naar beneden en je duikt in het water. Ja, ik vind het echt helemaal geweldig.